De VPRO. Precies. De VPRO dus via Hilversum 3 met dat 4 uur. Nederland in plaats 3, van een nationale hitparade. Wat? Ja, zeg, mag ik nou even? Het is ook in uw belang, meneer Plafond. Voor uw eigen bestwil. Nou. Ja. Ja. Ja, ja. Ron, flon, flon met Jacques Plafond. Het enige radioprogramma met 100% gesproken woord. Ja, die kennen we allemaal. En 100% muziek. Ja. Toen maar weer. Zeker weer niks, hè, die vakantie, luisteraars, als u terug bent. Want het was hier heel fantastisch weer, is het hier in Nederland geweest. Dit is even speciaal voor de mensen die zo dom waren om die vakantiereis te ondernemen. Ja, ziet er beroerd uit. Hey, Jacqueline van Bentham, je neemt gewoon zo'n zonnebankje. Ja, ook niet goed, hoor. Maar ja. Ik zal proberen een beetje kalm te houden vanmiddag. Is dat wat? Gaat u daarmee akkoord? Joe? Ik krijg helemaal verstopte eileiders van die lange tune. Ja, dat is een uitdrukking, bedoel ik overdrachtelijk hoor. Daar bedoel ik niks vrouwenvriendelijks mee. Dat is meer zo van, moet ik toch kunnen zeggen. Ik bedoel, je hebt ook genoeg dames vanmiddag die zeggen, met onder meer en andere. Dat vind ik kloten of zo zeggen ze dan. Terwijl vrouwen hebben toch over het algemeen niet van die dingen. Dus ik kan best zeggen van precies. Zeven zoute zomerjurken op een drijvend vlot. Wil je net een kooltje stoven, zit de deur op slot. Dikke plakken overschotel. Dikke plakken ovenschotel, stranden in je strot. Is er wel een god? Ja. Maar wie vraagt de lintworm? Vraagt zich dat af, ja. Nee, Jan Vos zingt dit. En, het is heel muzikaal, maar niet altijd even verstaanbaar. Vooral als ik er doorheen praat, natuurlijk. Rim, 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 de hersens schimmen, rim, rim. Kunnen, kannen en kraken zijn. En dit is Wilhelmina Kutje. Liefde van de man gaat niet altijd door de maag. Waar is toch die droom waar ik maar steeds op jaag? Welgemoed op pad naar een nieuwe nederlaag. Dus doe ik de rimbim met een stukje in mijn kraag. Rimbim, rimbim, rimbim. Ja, doe maar. Wie zal mij omhullen? Oh, dat ben ik. Welke koning dat dan is? Regen in de drup, maar weer achter het net gevist. Heb ik zeker weer eens naast de pot gepist? Heb ik mij daarover soms iets te ver gewist? Ja, ik verwist mij soms iets te ver. Ik wil niet in de kist. Nee, ik wist mij te ver. Rim, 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 rim,
luisteraars. Hartelijk gefeliciteerd voor zover u jarig bent en voor de rest ook zoiets. Maar waar het om gaat deze hedenmiddag, 185 april voor de septemberliefhebbers, 32 september en voor de agendatrekkers alweer 2 oktober. En mijn felicitaties gaan speciaal uit naar Graham Greene, die vandaag zijn 81ste verjaardag viert. Niet waar, Jacqueline? Hè? Wat? Green? Wie? Wat? Wat? We zouden toch erin doen, ja. Naast mijn luisteraar zit gezellig dichter mee aangekropen. De meer dan lieftallige Jacqueline van Bentum. Ja. Jacqueline ja. van... Nee, want vandaag... Leg jij het maar even uit, Jacqueline. Nee, vandaag is de Rimbim namelijk de Rooflooflo helemaal gewijd aan de Rimbim. Ja. En daarom zit ik dus hier. Jeetje, wat is het hier warm, zeg. Want kijk, niet als zoeken. Het over de Rimbim gaat, hè, dan kan je moeilijk onder mij uit. Want tenslotte was ik het die de Rimbim voor jou luisteraars meebracht. Uit Denemarken. Het land van de oorsprong van de Rimbim. Daar liggen de roots van de Rimbim. Roots, maar het programma, dat hè, dat de roots, nee hoor. Oh. Nee, dat is weer een heel ander woord. Maar laat me nou even vertellen... Maar het programma van vandaag, hè, ja, is dus niet gewijd aan de Deense Rimbim. Dat doen we misschien ook nog wel eens een keer. Nou, Jacques. Maar meer hoe die van oorsprong Deense muziek en dansvorm gestalte gekregen heeft in Nederland. Je mag hè? Je hand wel even op en mijn vooral, ook, knie nou, leggen, hoor. Niet doen. Nee, ik vraag, nee, jij mag jouw laat, hand, nou, ik jouw hand even, wel op mijn knie leggen even. Door dat mijn toedoen, hè, omdat ik dus wel de Deense Rimbim door mij gezongen... in de Ronflonflon heb gedaan, hè? Dus daar begin ik nu mee. Je moet het niet de hele tijd doen, want dan word ik zo afgeleid. Dan ja. kan ik niet... nou, dan kom goed. Ik nu, begeleid door nou, Jan Vos. Ik zal het toch even zeggen, ik zal het even samenvatten. Ja, precies. Luisteraars, vandaag doen wij een Rimbim special met een heleboel Rimbim. En dit is Jacqueline van Betten met Upsida. Dit was Jacqueline. Ja. Ik ja, zo klonk dus die allereerste Rimbim door mij gezongen. Echt in het Deens. Knap, hè? Ja. En de eerste Rimbim, zoals die klonk buiten de Deense landsgrenzen. Want de Rimbim als zodanig, die bestond als zodanig in Denemarken. En ook een beetje in Zuid-Finland natuurlijk al veel langer. En vandaag wil ik jou daarover wat achtergrondsluiers oplichten en zo. Ja, toch is dat niet helemaal waar wat je zegt, Jacqueline. Ja. Oh? Want de eerste keer dat in Nederland op de radio een Rimbim klonk... Dat was in Ronflonflo en dat ja? was gezongen door Willemine Kutje, eenvoudig genaamd de Rimbim. Ja, ja, nee, maar dat zit dus zo, hè? Kijk, Willemine, die had dus lucht gekregen van die Rimbimrage in Denemarken. En die had toen heel gauw met Joe en Jan Vos zo'n namaakrimbim in elkaar gezet. Nou, om net iets eerder dan mij voor de radio te doen. Maar toen zat ik dus nog in Denemarken. En via via had ik dus, nou ja, afijn. En, maar ik vind dus kortom, dat dus die... luisteraars, hier is Willemine Kutje zoals, met Willemine de Rimbim. Gedaan heeft. Nee, niet eerlijk, want dat zouden we niet doen. We zouden alleen mijn Rimbim doen, toch? Bam, wat ontbijt. Het ging gelijk over mijn nek. De hele dag was kloten, weer geen reet gedaan. Wat een malote heb ik voorbij zien gaan. Maar vanavond zeg ik,
krijgt de Rimbim en toen is het gebeurd. Dankzij de Rimbim ben ik opgefleurd. Rimbim geeft je gelijk een goede bui. De Rimbim, zagrijnen worden gezellig geluid. De Rimbim, we dansen als gekken, we zwingen ons kapot. Niks kan ons verrekken, we lachen ons rot met de Rimbim. De Rimbim, de Rimbim, de Rimbim. Vanmiddag had ik booien met wie er maar wou. Ze kregen van mij een grauwe snauw. Ik had zwaar best in, alles liep mis. Wat een klerenzooi, wat een droeve mis. Maar vanavond zeg ik, krijg de Rimbim en toen is het gebeurd. Dankzij de Rimbim ben ik. Nou, ik had zwaar best in, alles liep mis. Wat een klerenzooi, wat een droeve mis. Maar vanavond zeg ik, krijg de Rimbim en toen is het gebeurd. Dankzij de Rimbim ben ik opgefleurd. De Rimbim geeft je gelijk een goede bui. De Rimbim, zagrijnen worden gezellig geluid. De Rimbim, we dansen als gekken, we swingen. Niks kan ons verrekken, we lachen ons rot met de Rimbim. De Rimbim, de Rimbim, de Rimbim, de Rimbim, de Rimbim, de Rimbim. Gezellig hè, luisteraars, zo'n Rimbim gedoe, hè? Even zo. Dit is luisteraars, u luistert naar de Rimbim Special. Vandaag op deze 185e april, ofwel 32 september... En dit was Wilhelmina Kutje junior met 2T, wederom in de Nederlandse Ether. Uitgerekend op de 81ste verjaardag van Graham Greene, de beroemde Britse schrijver, thans ergens woonachtig te Monte Carlo, Monaco. Nou, Graham Greene was oorspronkelijk journalist. En hij was tijdens de Tweede Wereldoorlog in dienst van Buitenlandse Zaken en van 1958 tot 1968 mededirecteur van een Londense uitgeverij die opereerde onder de naam The Bodley Head. Jacques, Jacques. Hè? Wat zit je nou ineens allemaal te vertellen? Dit is een Rimbim special. Huh? Deze aflevering, waarvoor ik mij heel goed heb voorbereid, die staat geheel in het teken van de Nederlandse Rimbim. Ja, dat... En ik zit hier speciaal om wat uit de doeken te doen over die Deense achtergronden. En nou ga je ineens over een Green of zo. Graham ja. Greene. Vandaag jarig. Vandaar. 81 jaar. Ja, dat kan best zijn. Maar we gaan nu niet zitten zeuren over een of andere saaie Engelse schrijver. Heb jij die film The Third Man wel eens gezien? Ja. Jacqueline? Je bedoel je die beroemde zwart-wit film met die beroemde Orson Welles en die beroemde Weense rioolbuizen? Heb ik pas op Duitsland 2 gezien. Het is een te gekke film, hoor. Dat ze het konden maken in die tijd. Ik heb ook de vierde man van Paul Verhoeven gezien. Oh. Maar ondanks dat hij er dus nog een man bij deed en ook nog in kleur, vond ik daar dus geen kut aan. Maar ja, hoezo? Waarom kunnen we nou niet gewoon verder met de Rimbim special? De door jou, zonder dat je iets van hem weet, zo saai beoordeelde Britse schrijver Graham Greene, die schreef het filmscenario van The Third Man. Oh ja? Ga! Ik dacht zo'n film, die wordt er gewoon gefilmd. Ik bedoel, Orson Welles heeft toch die film gemaakt? Luisteraars, daarom onderbreken we nu even deze Rimbim special voor Anton Kara. Met het wereldberoemde thema uit The Third Man. Speciaal voor de verjaardag van Graham Greene.
Misschien hoort Graham Greene het ook wel op zijn wereldontvanger. Ergens in Monaco of... waar zit hij? Monte Carlo. Zoek het even uit, Vermaas, dat ik hier weer sta te stuntelen. Hè? Hoi! Je hoort die riolen er helemaal in, hè? Ik ben een beetje druk, wordt het, hè? Dit zijn de ratten in het riool, natuurlijk. Ja. Maar kijk, verspannend wordt het dan. Hoppadapada, hoi! Hoppadapada, hoi! Ik ben als een vrolijk van die muziek. Want ik heb eigenlijk helemaal... Kijk, Graham Greene is wel jaar, hè? Maar ik heb dit speciaal echt gedaan omdat ik het zo vrolijk vind. Wat jij niet, Jacqueline? Ik vind het hele leuke muziek. Zitten. Ik vind het hele leuke muziek. Ik ben een beetje doe vrouw, hè? Doe ook even uit, hoor. Ik vind het niet erg. Wat? Maar je moet wel oppassen voor kouvat, hoor. Dat heb ik ook gedaan. Ja, ik vind het lekker zo. Daar moet ik steeds zo hoesten. Blote knieën in de... Ja, ik doen, ik heb toch blote knieën? Oh, nee. Oh, wacht. Donald. Nee, jongen. Maar ik kom het dat... Nee, ze hebben ons... Wat? Nee, ze hebben ons open laten staan. Ah, dat geeft toch niet? Le! Hoi! Ga je maar door, hè? Pada. Zie je die dikke kop van die Orson Welles? Jongens, klaar nou, hè? Want ik bedoel, je geeft ze de vinger en ze nemen de hele arm trekken ze uit het lid. Godsamme liefhebber. Nou. Pada. Hoi! Dat loopt rond. Ja. Oh, dat duurt natuurlijk anderhalf uur dit. Dan gaat de hele film zo door. Oh, dan moeten we even... Vermaas, kan je even Tom Blomberg zeggen dat ze een uurtje langer doorgaan? Want dit is... Hoi! Toet Stielemans. Ze hebben toch de microfoons open? Dat is toch onhandig? Godverdorie zeg, dan heb ik het wel geweten om dit... Wat heeft het dan met rimbimmen te maken, Jacqueline? Ja, daarom moet het ook. Dat heb ik ook niet gedaan, dat doe jij ineens. Gaan we terug naar de rimbim. Maar eerst nog even iets over Denemarken. Nee, eerst maar even iets die lieve Jantje Vos met de rimbim op reis. Dat komt nou. Uit hoofden van mijn werk zit ik veel achter het stuur. Tussen de vier wielen verslijt ik menig uur. Dat kan vervelend wezen, maar dat hoeft het niet te zijn. Hou je lekker vast aan dit rijende rimbim-refrein. Rijden met de rimbim is rijden met plezier. Net was ik nog daar en nu ben ik alweer hier. Ja, rijden met de rimbim, dat gaat lekker vlot. Ja, rijden met de rimbim, dat is echt een genot. Kom ik ergens aan, dan heb ik altijd goede zin. Roep ik vrolijk in het rond, kom op, de beuk erin. Even lekker aan de gang, dan stap ik weer eens op. Schuif ik achter het stuur, gelijk de rimbim in mijn kop. Is rijden met plezier. Net was ik nog daar en nu ben ik alweer hier. Ja, rijden met de rimbim,
dat gaat lekker vlot. Ja, rijden met de rimbim, dat is echt een genot. Met de rijdende rimbim in mekaar rij ik de wereld rond. Nergens ben ik nog geweest waar een rimbim niet verstond. Dus als je lang moet rijden, als je ver moet gaan, neem de rimbim mee op reis en zing dit rijdende rimbim-refrein. Rijden met de rimbim is rijden met plezier. Net was ik nog daar en nu ben ik alweer hier. Ja, rijden met de rimbim, dat gaat lekker vlot. Ja, rijden met de rimbim, dat is echt een genot. Rijden, ja, de rijdende rimbim. Net was ik nog daar en nu ben ik weer hier. Ja, rijden met de rimbim, dat gaat lekker vlot. Ja, rijden met de rimbim, dat is echt een genot. Met de rijdende rimbim in elkaar rij ik de hele wereld rond. En zing daarom mee met het rijdende rimbim-refrein. Ja? Ja? Refrein? Zo verovert de Deense rimbim de wereld, te beginnen met Nederland. Laat me jou nu eerst iets vertellen over Denemarken. Met Nederland een van de laatste koninkrijken op aarde. Zal net als bij ons ook zijn langste tijd wel gehad hebben. Zoals wij hier in Holland geplaagd worden door het verschijnsel Oranje, hebben ze daar ook te kampen met koningin Margaretha II, die in 1972 Frederik de IX opvolgde, zoals bij ons in de 19e Beatrix Juliana. Juliana, Juliana, Juliana. En ik hoop dat u met deze boodschap mijn toespraak van gisteren voor niet uitgezonden wilt houden. Daar is deze dus voor in de plaats gekomen. Zo. Nu gaan we goudmalen nog halen. Ik heb dat gras niet. Wij houden van jou, Juliana. Wij blijven trouw. Chef Roekel op zijn LP Greatest Hits. Dit is nog de echte Chef Roekel zoals wij kenden voordat hij... in de netten van Yvonnie en de concert viel. Felix Meurders, noem maar op. En deken, want we hebben de liefste vorstin van deze aard. En dat is ons heel wat waard. Ja, Jacques, dat wil ik gewoon even doen. Dat lijkt me niet zo'n zuur gezicht. Ik tenslotte, ja. Gaat niet wel snel dan niet. Van jou, Juliana, we blijven je trouw. We zijn het heel dikwijls oneens met elkaar, toch verbonden in tijd van gevaar. Wij hebben een groots verleden gekend, we hoeven hier geen president, want we hebben de liefste vorstin van deze aard. En dat is ons heel wat waard. Trompet solo, doe mee! Heb ik gespeeld, luisteraars, wist u dat? Met Jan Vos op sax. Hebben we zo tegelijk gespeeld als een duetje. Oh, dat heb je chef al hier. We houden van jou, Juliana, we blijven trouw. Juliana, Juliana. Waarom doe je dat nou, Jacques? Ja, ben ik
net iets over Denemarken aan het vertellen en dan... Kijk, deze Ronflonflon gaat over de Rimbim. En de Rimbim is pas goed te... God, als je wat van Denemarken en de Deense muziek en de hele... Rambam. Natuurlijk. Goed, dat begrijp goed, ik niet. Jacqueline, dan draaien we het Deense volkslied. Heb je dan je zin? Oké. Margareet, stampt er lekker in. Zuiver, hè? Om, om, om. We moeten eigenlijk even bij gaan staan, Jacqueline, vind je niet? Het is tenslotte toch een volksje. We gaan even staan. Ja, hè? Maar je moet heel goed luisteren. Daar gaan we staan. Je moet heel goed luisteren. Ja. Blijf jij maar staan, dan ga ik even zitten, hè? Oh ja. Ik ga er even bij liggen. Ja, het is toch vermoeiend, zo'n 32 september. Dat, Luisteraars, u bent het ogenblik verbonden met het Deense volkslied. Dat werd gecomponeerd door H.E. Kreuer. En... ja, dat lijkt mij ook wel dienst. Want het gaat maar door, hè? De muziek is gecomponeerd door H.E. Kreuer. Die leefde van 1798 tot 1879. Ja, Er is ook ooit tekst bij gemaakt, net als bij ons het Wilhelmus, luisteraars. Aha. En die tekst is van A.G. Eulenschläger. En die leefde... let goed op, want misschien is er een prijsvraag aan verbonden. Ik denk het niet, maar 1779 tot 1850. Dus A.G. Eulenschläger, O-E-H-L-E-N-S-C-H-L-A-umlaut G-E-R. Die leefde van... ziet u wel, u weet het niet meer. Ik zal nog één keer zeggen, 1779 tot 1850. Hmm. Ja? Wat? Nee, weet je wat zo gek is, hè? Dan vraag ik me af of de luisteraars het ook gehoord hebben. Maar als je goed geluisterd hebt, hè, dan kon je toch al sporen Jacqueline. Horen van die latere rimbimstructuren. En, heb jij dat ook gemerkt? Met de rimbim, Sjaak. Dit is meer een soort Indiaanse muziek, hè, die Joen nou ineens weer draait. Ik weet dat je van afwisseling houdt en zo, maar het heeft we echt... praten? Hè? Ja, maar het heeft er geen nut. Wat heeft dit nou met de rimbim te maken, Sjaak? Heel goed gehoord, Sjaak. Dom.
Dit is namelijk het thema van de Indiaanse thema van de beroemde film Gandhi. Ja, die heb ik heus wel gezien. En dat komt. Als je hebt niks met de rimpel te maken. Als die rotmuziek even een beetje... Ik ben toch iets aan het vertellen. Ze is de hele tijd doorheen te praten. Hè, gewoon, kijk, dat is radio maken. Dat je dus gesproken woord met muziek combineert. Moet ik dat uitleggen elke keer weer? Als ik dan wat zeg, dat het even een klein zakje heet dat. Dit is geen zakje, dit is een gat. Dus een klein beetje eronder. Dat ik aan het vertellen ben... neem ik kwalijk luisteraars, maar dat is... dat komt... ja. Meer voor. Ja, wat doen we nu? Is dat klein zacht pitje even een beetje... Jacqueline, dit was dus de... Weet je hoe dat komt, dat ik dit nu draai? Nee, dat vroeg ik net aan je, omdat het vandaag, hè, als Mahatma Gandhi niet was doodgegaan in 1948... dan was hij vandaag, 185 april, 32 september, ofwel 2 oktober, 116 jaar geworden. Goh, zeg eens wel. En wie komt daar binnen? Ja, knas. En die gaat nu in het kader van Brad Duval. Goedemiddag. Onze... Waar zit die, Jaap? Jeetje. Filmrubriek met vandaag, ja, onder andere. De filmtip. En in het kader van Oude Koeden. Gandhi en dan... Oude Koeden. Oude Koeden. Oh ja. Uit de slootvissen. Dus in de twee kaders. En in het kader van Brad Duval. Mag ik even Brad Duval een letter op, jongens? He? En dan de filmtip. En in het kader van Brad Duval. Oude Koeden. En in het kader van Brad Duval. De Knasterhuis nu de meervoudig bekroonde film Gandhi bespreken. Jaap, ik hoop dat je goed hebt voorbereid. Gandhi, oh sorry. Gandhi. Wat is dat voor film? Wat een prachtige blouse daar ook weer. Ja, nou, doe nou maar even. Men alles ziet schitteren wat daar bij Jacqueline te schitteren viel, valt, hangt, ik heb mijn blouse aan, toch? En ook... Ja, nu weer wel, gelukkig. Leuk. Ja. Nou, mevrouw... Mahatma Gandhi heette eigenlijk, luisteraars, Mohandas Karamchand Gandhi. Het is en Mahatma is een soort bijnaam en die betekent groot van dat je alles ziet, niet waar? Ja, maar... vertel eens. Doet die film van... Wie is de regisseur van die film? Ja, let je op, Jaap. Ik kwam dus... doet die film recht aan de werkelijkheid? Een zekere bijdrage dan ook te leveren aan deze special voor Rim Bim en dergelijke. Met een door... Zit nou stil, Jacqueline. Jaap Knas... sorry. Jaap, Knasterhuis gezongen. Ja, ik geef het woord aan Jaap Knasterhuis. Namelijk gisteren ook ontmoet te Nieuw Buinen Drenthe. Nieuw Buinen Drenthe? Joe, wel bekend en ook... geheten Jan Vos. Jan Vos, ja. Ja. En toen... ja, Jan Vos zit op het ogenblik, luisteraars, in Nieuw-Buinen. Dat is in Drenthe. Die zit op het ogenblik in die maakt een tournee. Drenthe. Vanwege een tournee, luisteraars. Tournee. Wij missen hem nodig, maar via de vele opnamen die we met hem maakten... waarbij we ons in deze aflevering speciaal richten op het verschijnsel van de Rimbim... waarbij Jacqueline daarom, van Bentem... Jacqueline van Bentem... Oeh, wat heeft ze veel in huis. Hè, Jacqueline? Ook. Gaat het weer een plafond, en dus heb ik met Vos... Jacqueline, als je nou die film Gandhi niet gaat bespreken, dan ga ik even, dan neem ik even het woord. Oh. Hè? Waarbij Jacqueline van Bentem, die gaat dus in onze Ribbim special de historische achtergronden schetsen bij deze van oorsprong Deense muziekvorm. Jaap. En dus, meneer Pavon, dacht ik dus met Vos, met uitzicht op Doorkleek, Hunnebed en Nieuw Buinen, Drenthe. In een hotel en met naam van de swingende hondenkop met uitzicht op een beroemde, lekkere, stevige hondsrug. De hondsbosse zeewering, dat heb je ook. Oh ja, en toen heb ik met zeewering en met het orkest van Jan Vos waar je naartoe? Opgenomen een nieuw hit, nu ook razende Rimbim geheten en daar nu wij gaan Luisteraars, Jaap Knaster heeft dus ook een Rimbim opgenomen in Drenthe. Misschien straks, want ik ben al een beetje duizelig van al die Rimbims. Oh, sorry. Zoals Denen zelf zeggen. Die zeggen niet Rimbimmen, maar Rimbims. Rimbims. Dat Rimbims. Ja, dat Rimbims. We draaien even een nieuwe... Jaap, ga nou even rustig zitten. Oh, sorry. We draaien even
Omdat anders staat die stijf aan de rim. Ik draai even een nieuwe plaat die zojuist is binnengebracht. Ja. Ja, ga dan maar weer. Nieuwe plaat. Ah, plaatje binnen. Ja, het is zojuist een spiksplinternieuwe moderne popplaat op mijn oor gevlogen. En het is Talking Heads. Talking Heads. Talking Heads. And She Was. And She Was. Vliegen. Wat een verademing even naar al die suffe rimbims. Wel een behoorlijke verademing. Ja, dat is niet aardig. Suffe rimbim, want er zitten dan werkelijk. Maar dat is niet aardig. Jan Vos zit natuurlijk in Drenthe te luisteren vanuit zijn hotel De Swingende Hondenkop in Nieuwbuinen. Met uitzicht op Hondsrug. Hondsrug. Hey, ja, zo is het toch? Dat klopt, ja. Ik heb een kaartje gehad van hem ook. Volgens mij hebben wij ons door die plugger een oude plaat laten aansmeren. Ja, even kalm al, hè? Sorry. Ga nu even, zeg, ging jij ook even keurig luisteren naar de Talking Heads? Nou, ik luister toch gewoon, hoor. Ik doe helemaal niks. Ga mij die rimbims maar, hè? Vind jij, ja. Dan nu de rimbim, ja, zet u de platen maar af, de nieuwe rimbim van Razende Rimbim. Stel dat maar even. Oh. Oh, hoor je dat? Is het zo gevaarlijk? La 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 la, and she said. And she was, oh sorry, ja, yeah. Ik dacht and she said, maar het is and she was. Wist u dat? Ja. Mag ik een voorstel doen daar achter die ruit? Is het mogelijk om met zo'n schuifje zit daar ergens? Ja, daar, nee, daar, ja. Nee, die niet. Daar moet je afblijven. Nee, ja, die. Nou, als je die nou langzaam zo doet, kijk, dan moet je opletten. Dan gaat het steeds zachter. En dan kunnen wij tenminste weer door met het programma. Dan krijg je echt een dikke lul van. Dit is niet de bedoeling. Nou ja, het is gebeurd. Jacqueline. Nou, terug nu naar Denemarken. En als introductie op een opname van mij met de langzame rimbim. Zal ik eerst even op nog iets zeggen over de ontwikkeling van april, de muziek in het oude Denemarken. Wat? Jacqueline, even overnieuw. Dat is er geen voor zo door elkaar allemaal. Ja, maar dat komt dat jij dat doet. Ik was gewoon eerder begonnen. Ik mag dat doen. Zometeen gaan we luisteren naar een langzame rimbim die ik heb gezongen. Hè? Ja. Maar dan wil ik eerst nog even iets zeggen over de ontwikkeling van de muziek in het oude Denemarken. Want wat blijkt, al in 1000 jaar voor Christus was er al een muziekcultuur in Denemarken. Ja. Onze Jezus Christus van Nazareth. Ja. Boort Bethlehem, die hebben ze daar ook. Zou komen te hangen. Die is ook van hun ook. Ja. En, als en nu 1000 jaar daarvoor. Ja. Daarvoor al was er al een muziekcultuur. Ja. Fascinerend, hè? Als ik nu niet mijn razende rimbim mag zingen, dan word ik niet helemaal. Maar misschien moet u even naar het toilet of zo gaan. Hij is niet helemaal goed. Maar wist u, luisteraars, het toe nou! Ja. Toe nou! Nou, moet ik nou doorgaan of niet? Ik wil nog even iets tegen de luisteraar zeggen. Dat de oorsprong van het volkenviezen, het Deense volkslied. Het volkenviezen. Het volkenviezen, ja. Dat ligt namelijk in het Franse chanson. Oh, en de Deense doch stamt zeker af van de Duitse herder. Als ik het begrijp, Jacqueline. Oh. Maar goed, bon, als de Deense volkslied afstamt van de Franse chanson, dan krijg je ook een Frans chanson. Beslagen ramen van Jaap Klasse. En niet zomaar eentje. Wie is dit? Jaap, wie is dat? Razende ramen. Jaap is namelijk een liefhebber van de Franse chanson. Wie is dit? Ja, zeg op. Ja? Hier, platenkeus van Jaap Klasse's spiel. Jean Ferrat. Jean Ferrat! Hij is het! Wist u het ook?
Stuur dan uw kaartje naar Ronflonflon, postbus 6, K100, Hilversum, bij bus. Nou, even stil. Even luisteren naar Jean Ferrat. Nu is broeiaar. Wat is broeiaar, Jacqueline? Zeg op. De mist, hè? La fuite de monotone et sans hâte du temps. Survivre encore un jour, une heure, obstinément. Combien de tours et d'arrêt et de départ qui n'en finissent pas de distiller l'espoir. Il s'appelait Jean-Pierre, Natacha ou Samuel. Certains priaient Jésus, Jéhovah ou Vishnu. D'autres ne priaient pas. Mais qu'importe le ciel, il voulait simplement ne plus vivre à genoux. Ils n'arrivaient pas tous à la fin du voyage. Ceux qui sont revenus, peuvent-ils qu'ils essaient d'oublier et de faire une chanson. Ja, jij zei toch dat het Benji Rimbim van oorsprong een Franse chanson is? Ja, het is ook een hele mooie zanger, maar het heeft niks met de Rimbim te maken. Nee, maar jij zei toch dat de oorsprong van het Deense volkslied ligt in de Franse chanson? Nou, moet je horen. Blijft ook nog de hele tijd hangen. Het hoort niet. Oh, dat hoorde ik niet eens. Nee. Maar misschien kunnen we beter doorgaan met de Rimbim. Il est et de rond, et de brouillard. Nou, mag ik nu even verder gaan? Ik heb het niet voor niks allemaal zo goed voorbereid. Ja, geef mij wat. Wat? Zal ik even verder gaan? Ja, Jacqueline. Luisteraars, u luistert nog steeds aan de Rimbim Special, gepresenteerd door Jacqueline van Benten. Het is natuurlijk een hele lange weg. Jacqueline van Benten. Het is natuurlijk een hele lange weg van voor Christus naar de 20e eeuw. Ik noem Jürgen Benson, een Varen Holmbö, om nog maar te zwijgen van Per Norgaard. Knoedager Jezager. Ja, en, dat zou ik ook dan maar zeggen, houd het dan maar over op. Hè? Jacques, ja? Op die manier kan ik nooit de hele Deense geschiedenis behandelen die uiteindelijk leidde tot de Rimbims. Vandaar, nu dan toch Jaap Knasterhuis met de razende Rimbim. Rimbim, Rimbim. Ik zal geen doeken winden om al mijn teerbeminde liefdes die mijn geest verblinden. Zal ik ooit een sprankje vinden van wat ik dacht dat ik eens wou? Wie zegt mij eens ik houd van jou? Ik dans mijn dolgedraaide rimbim. Ik zing tot in het kraaienvel. En een losgeslagen pelgrim. Ik zoek in het hooi, maar vind geen spel. Maar ik ben geen pantoffelaar. Dus raas ik mijn razende rimbim. Bergen en door dalen, ravijnen en kanalen, zing ik in vele talen, blijf ik mijn droom herhalen. Want weet je wat ik zo graag wou? Dat jij mij zegt, ik hou van jou. Ik dans mijn dolgedraaide rimbim. Ik zing tot in het kraaienveld. Ik ben een afgedwaalde pelgrim. Zoek in het hooi, maar vind geen spel. Maar ik ben geen pantoffelhuil. Dus raas ik mijn razende rimbim.
rim bim rim rim bim rim bim rim bim rim bim sorry rim bim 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 sorry bim rim. Ja, ik geloof het nooit. Voor. Mooi gezongen was dat. Daarentegen, Jo, Jacqueline heeft ook weer een hele mooie doorkijkgeval, Dinges, aan uw lijfje. Hier zijn dan nu Jan Vos en G. Braatslee met Rimbim en met mij. Want ik moet even de tijd in de gaten houden. Kom, doe de Rimbim met mij. Want de rimbim, daarin ben ik een kei. Het is niet alleen een dans, voor mij hoort er wat bij. Grijp nu je kans, kom wees van de partij. Want rimbimmen met mij is lekkerder dan de lekkerste lekkernij. Op rimbim muziek. Dat is waar. Een dans met veel kans op chance. Het gaat echt magnifiek. Ja. De rimbim heb je in soorten van langzaam tot snel. Ja. En het opent vele poorten tot het spelen van je eigen rimbimspel. Joehoe. Begrijp je wat ik bedoel? Kom, doe de rimbim met mij. Want de rimbim, daarin ben ik een kei. Het is niet alleen een dans, voor mij hoort er wat bij. Grijp nu je kans, kom wees van de partij. Want rimbim met mij is lekkerder dan de lekkerste lekkernij. Heb je wat in je bagage, kom maar op, want de rimbim doe je niet alleen. Nee. Laat mij je maar eens leren wat de rimbim nog meer kan zijn. Ja. Je kan het in de kortste keren, maar lekker lang is ook heel fijn. Ja, begrijp je wat ik bedoel? Kom, doe de rimbim met mij. Want de rimbim, daarin ben ik een kei. Het is niet alleen een dans, voor mij hoort er wat bij. Grijp nu je kans, kom wees van de partij. Want rimbim met mij is lekkerder dan de lekkerste lekkernij. Luisteraar, dat de beroemde organist Dietrich Buxtehude ook een Deen was? Ja, en hier is de prima Rinse Rimbim. Dat wist de luisteraar. Jacqueline, we moeten namelijk even een beetje doorpezen, anders krijgen we al die Rimbimmen vandaag niet uit. Die Tom Blomberg die zit zijn afgezaagde hitjes alweer in volgorde te leggen. Dus we moeten nu even doorstomen. Oké. Okay. Dat was Jan Vos. Dit is pas echt verrot. De Rimbim? Nee. De Rambam? Met Wilhelmina Kuk. Nee. De Rombom? Nee. Dit is de prima Rinse Rimbim. Dit is de prima Rinse Rimbim. Doe maar ja, zing ook even mee, ja. Dit is de prima Rinse Rimbim. Wauw. Brengen. Wat? Zoek het maar uit. Zoek het maar uit. Duiven riet, betonnen de kluit. Jaap heeft zich gewassen vandaag, luisteraars. Hij heeft zelfs een soort spoor van een
van een plooi zit er in zijn wat voor broek moet doorgaan. Voor zijn pakken broek. Hij heeft wel een heel erg gezicht. Nou, luister hoor. Dit is pas echt verrot. Ja, dit is pas echt verrot. De rembem? Nee. De rombom? Nee. Nee. De rombom? Nee. Het is de prima Rinse Rimbim. Oh ja. Het is de prima Rinse Rimbim. Oh ja. Het is de prima Rinse Rimbim. Oh ja. We staan op de paal en we vallen als een blok. Het is niet meer normaal, maar het klikt als een klok. Een schep er bovenop, een dam zonder hek. Hoog van de toren en plat op je bek. Kat in het bakkie, hond in de pot. Ja, dit is pas echt verrot. Ja, dit is pas echt verrot. De rembem? Nee. De rambam? Rombom! Rombom! Nee! Het is de prima Rinse Rimbim. Het is de prima Rinse Rimbim. Het is de prima Rinse Rimbim. Rimbim! Nou ik! Mag ik zelf, die notabene de Rimbim in Nederland organiseerde, mag ik misschien zelf ook even een Rimbim doen, ja? Ja. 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 Ik voel me vandaag zo blij. Ik ken de jongen waar ik op glij. En daarom is hij er vanavond bij. Maar voordat ik lekker met hem vrij, moet hij dansen. Dansen. De langzame Rimbim met mij. Doe de langzame Rimbim met mij. Dansen. Met het bovenbeen dansen als een kwel. Man, dat word je lekker geil van. Ja. Heb je nou gehoord wat ik tegen je zei? Kom op. Doe, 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 doe. De langzame Rimbim met mij. Merk je al hoe goed het gaat? Dansen op zo'n slome plaat. Krijg je het al een beetje te kwaad. Zin in stille van een daad. Maar je moet dansen. Dansen. De langzame Rimbim met mij. Met het bovenbeen dansen als een dweil, man. Daar word je lekker geil van. Heb je nou gehoord wat ik tegen je zei? Kom op. Ander kaliber is een Rimbim, helemaal zelf gemaakt door een dochter van Jan Vos. In samenwerking gemaakt met ex-vrouw Clotilde, die dochter dan. Hè? Die is in samenwerking met, nee, ik zeg het even duidelijk. Hè? En muziek van Jan Vos. En let vooral op zijn sax. En hier is Merel Vos met... Weet iemand misschien hier ook ergens een winkel in de buurt waar ik een tegelkit kan kopen? En een pot appelstroop. Als mede een gietijzeren ring voor op mijn uitkijkpost op mijn Veluwse zomerhuis als balustrade te gebruiken. Dan ja, toch wel. Heel fijn. Merel's Rimbim. Jacqueline. Hier is Merel Vos. Laat een advertentie in de ochtendkrant. Ik zoek een meid en heb een grachtenpand. Dat leek me grijn. Dus ik erheen meteen had de
variante leen. En tja, hoe het toen verder is gegaan. Door definitieve lopen met geen kleren aan. Hij zei, schat, je hebt er toch wel zin in. Ik schrok me de rambam, maar hij bedoelde de rimbim. Doe de rimbim in je blootje, doe de rimbim met je grootje. Doe de rimbim bij de bakker, want dat is een zure rakker. Doe de rimbim. Dat lieve mens, dat... Doe de rimbim met je grootje, doe de rimbim in je blootje. Sta daar niet te hussen met je neusjes. Alweer zo'n beetje tegen het einde van deze rimbim special. Ja, want we zijn nog bezig, luisteraars, met 2 oktober. Ofwel 192 min 7 april, reken het zelf maar even uit. Daar zijn we nog mee bezig. Want we werden namelijk vorige week ruw door het nieuws afgebroken. Dat ze niet even daarop kunnen wachten tot wij onze Rimbim special hebben afgemaakt. Daarom maken we die nu nog even af. Voordat we aan onze nieuwe aflevering van Ron Flon Flon van deze 9 oktober, ofwel 192 april, ofwel min 53 december beginnen, maken we gewoon deze Rimbim special af. En u hoort op het ogenblik zingen Merel. Merel Vos met de Rimbim iets. Ja? Alle sterren brak, doe de rimbim in de morgen, dan begint die zonder zorgen. Hey, ben je een kerel, kom daar rimbim met Merel, doe de rimbim. Ja, dan pam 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 pam. Leuk hè, die Merel. Trouwens, Merel heeft ook nog een repo-rimbim. Die kunnen we misschien ook nog een keer draaien. Wat Knas. Knas is een hele goede bui vanmiddag, luisteraars. Maar maak eerst even deze rimbim special af, voordat we aan de nieuwe Ronflonflon van deze week beginnen. Is dat duidelijk? Broekema ook? En zit er niet zoals een zoutzak bij? Nog geen, ja. Zoutzak. Goed. Ja, ja. Ja, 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 oké. Kutherrie. Doe Kutherrie. Luisteraars, en dan nu tot slot van deze Rimbim special. Die vorige week van start ging. Tot slot van deze Rimbim special. Die van start ging. Tot slot van deze Rimbim special. Die van start ging. Krijgen we nu Edna Vesuvia met de Rimbim Blues! Edna Vesuvia. Ja, nee. Met de Rimblim. Blim. Even. Dat, sorry. Hè? Een heel mooi nieuw lied. Primeur. Heeft er weer veel meer. Morgen werd ik wakker van mijn wekker radio. Wel, dat is niks bijzonders. Dat gaat meestal zo. Een vrolijke rimbim verjaagt mijn zoete dromen. Ik rek me lekker uit. Laat de werkelijkheid maar komen. Maar vanmorgen fluister jij geen lieve woordjes in mijn oor. En langzaam dringt de vreselijke waarheid tot me door. Je bent weg, je hebt me verlaten. Het laatste wat je me zei was dat je me haatte. Ik sla mijn ogen op en de radio tot moes. En ik zing mijn eigen rimbim door rimbim. De rimbim blues, wat voel ik me verrot. De rimbim blues, mijn leven is kapot. Ik zing de rimbim blues, alles het laatste wat ik doe. Want verder doet het er allemaal helemaal niks meer toe. Dat gaat je helemaal niks aan. Toen ik je vertelde welke ontdekking ik had gedaan. Al die tijd had ik gedacht dat ik de enige voor je was. Maar jij
je me zei was dat je me haatte. Gisteren dansten we nog in een vrolijke Rimbimroes. Vandaag zing ik alleen de Rimbimblues. De Rimbimblues, wat voel ik me verrot. De Rimbimblues, mijn leven is kapot. Ik zing de Rimbimblues. En dat is het laatste. Rimbimblues, het is het laatste wat Edna Vesuvia doet. En het is ook het laatste van de Rimbimblues. Van de Rimbim Special. En godverdomme, Knas! Knas heeft zijn broek uitgedaan namelijk. Het is niet echt fris. Kan ik nog eens even. Edna Vesuvia met de Rimbimblues, waarmee we de Rimbim Special besluiten. En dan wordt het zo direct... Tijd. 9 oktober. Voor... Ah, het colofon. Luisteraars. Dit is het colofon. Dit was... De Rimbim Special. Oh, sorry. Presentatie. Jacqueline van Bentum. Jacqueline, hoe vond jij het gaan? Presentatie. Nou, ik ben niet echt helemaal tevreden, Jacques. Oh. Want weet je, ik had nog zoveel hoofdstukken over al die Deense achtergronden. Dat vind ik toch zonde. Misschien een andere keer. Vind ik zonde, hoor. Klasterhuis. Er is niet veel terechtgekomen van je filmpubliek deze keer. Weliswaar heb je meegedaan aan de Rimbim gedoe. Met een eigen razende Rimbim. Die zeker niet slecht was. En misschien mag ik een oproep doen aan de luisteraars. Ja, Klasterhuis heeft nodig... voor zijn Veluwse zomerhuis, om als balustrade te gebruiken, een gietijzeren ring. Als mede een gietijzeren ring. Ja. Dan wil ik nu graag afsluiten aan dit programma. Voor, werkte mee. Balustrade op mijn Veluwse zomer. Als ik geluisterd heb, weet u wel wie heeft meegewerkt, hè? Ja. Ik wou zeggen productie Wim de Kok. Nee, ik doe techniek Wim de Kok. Productie Jan Vermaas. Johannes Vermaas. Presentatie Jacqueline van Benten. Ik moest daar zo heen praten. En ik mocht ook een beetje meedoen. En, volgende keer beter. En ik wil het echt graag nog een keer beter doen, hoor, Jacques. Ja, ik wil het echt een keer overdoen. Maar... Ik ben niet helemaal tevreden. Colofon! Tenzij wij zeker volgende week weer in de uitzending met een vervolg op deze Rimbim Special. En die moet dus naar de dokter voor met die duimen. Rijden, hoor. Beter. Ja? Ja. Ik moet ga je nu even... meteen weg? Wat? Ga je nu meteen weg? Nou, ja, vrijwel meteen, want ik wil niet meer... Dat we kunnen misschien even... Gaan we ergens eten? Oh, en dan heb ik een aardige two-seater waar je misschien mee kan rijden. Wat zegt u? Een leuke two-seater MG met ook een linnen kap. Ik moet nog even wat... Ja, maar je moet eerst die zak duimen laten doen. Dat vind ik zo vervelend. Ik ben zo terug. Dan laat je niet door het Klasterhuis. Nee hoor. Ik ben zo terug. Oké. Juist. Oh, is de uitzending afgelopen? Wat? Mevrouw Jacqueline. Uitzending afgelopen? Ja. Want nu komt hij heel erg, meneer. Ga eens met die stem. Is ook zo'n eigen man. Is ongeveer uw leeftijd, denk ik. Oh ja, en houdt u een beetje van wat oudere mannen misschien? Goed, je loopt maar door het plafond. Jacques is ook veel ouder dan ik. En Jan als ook zo. Nou, en ik hoorde ronflonflon met Jacques plafond. Ja, hoorde. Maar feitelijk zullen wij dan misschien straks... De VPRO moet hier nu een uur of drie weg. Buiten. Maar om 7 uur... Ja, mag ik nou even? Om 7 uur zijn we weer terug met Gonzo Radio. Wie weet dat dan? Van die fans buiten wachten. Huh? Wat? Ah, laat ook maar. Wachten. Dus ik dacht, misschien kunt u toch beter dan meerijden met mij. Dus ook voor hem komt dat handiger uit. Heeft hij dat niet? Ja, hij dacht van, hij vroeg mij, hem haar niet mee overnemen? En dan dan zal ik het eerst wel even aan hem vragen zometeen. Nou, hij vindt dat wel goed hoor. Dat... Nou, ik weet het niet. Klopt. Ik heb vriendjes genoeg in Hilversum hoor. Hoeft thuis niet te denken van niet. Dat jonge goed, dat weet ik ook niet hoe hij het precies omhoog moet wiebelen krijgen. Oh, jawel hoor.